De laatste voorstelling waar we het gaan hebben is A Fine Mess. Wat voor iets is dat? Fysiek theater. Jacob Album, unieke theatermaker. Wat houdt fysiek theater in? Misschien moet ik dat uitleggen. Deze voorstelling is eigenlijk een ode aan actiefilms. Quentin Tarantino, een beetje de Coen Brothers. En eigenlijk denk je, dat werkt nooit in theater. Daarvoor heb je alle special effects nodig van film. Zoals Brad Pitt op de gracht staat op te nemen. Alleen, daar heeft hij een manier voor gevonden. Dus dat is heel vet om live te zien. Het zijn gevechten, schietpartijen, weet je, de Matrix. Die niet suf zijn, want dat is vaak, als je dat ziet in een theater, denk je, dit is suf. Zeker theaterregistratie. Totaal, dit is totaal. Je kijkt gewoon naar een actiefilm. Weet je wat je in de Matrix hebt, dat iedereen zo vriest? Ja. Hij heeft daar allemaal trucs voor gevonden. Dat het hele beeld waarnaar je kijkt stilstaat. Ja. Ja, waanzinnig. Je noemt het circus voor jongeren. Nou, ik vind wel, als je kijkt van wat is voor een puber... die krijg je niet zo snel mee naar Shakespeare. Ja. Is dit een interessant instapvoorstelling? Eigenlijk wat ik interessant vind, dat is best wel een discussie... niet alleen in de culturele wereld, überhaupt... hoe win je van het scherm, het telefoonscherm? Ja. Ik las laatst dat Netflix werkt nu met het tweede schermprincipe. Al hun series, al hun films worden zo stupide gemaakt... dat je het kunt volgen terwijl je bezig bent op je telefoon. Elk kwartier gaan de personages harder praten... geven ze een samenvatting van het kwartier wat je hebt gemist. Nou, dat vind ik gekmakend. Dan heb je gewoon de strijd opgegeven. Ik heb nu juist vaak als Netflix kijk, dat ik denk... ik kan net zo goed op mijn telefoon zitten, want... Het is zo stom. Ja. Maar de strijd met het scherm is zwaar. En daar vind ik deze voorstelling ook zo interessant. Dat je probeert buiten de kaders te denken. Gewoon eens kijken, hoe kunnen we mensen... eigenlijk wat mensen graag willen op dat scherm... hoe krijgen we dat het theater in? En dat het nog een live ervaring is. Het Parool schreef... een avond puur fysiek en beeldend plezier doet veel goed... in een tijd die voor zoveel mensen ronduit zorgelijk is. We hebben natuurlijk iedere avond aan tafel wat er allemaal speelt. Voelde het ook zo voor jou een soort ontsnapping op dat moment? Kijk, hiervoor keken we naar een opzwepend traumafeest. Ook prachtig. Het draait niet om het verhaal. Dit draait om de stunts. Het is circus, het is apothetiek, het is actie. Het is eigenlijk ook heel cartoonesk. Dat is hoe deze... Ik vind dat qua smaken, dat is zo mooi. Het zijn totaal verschillende voorstellingen. Ja. Wat moeten we weten voordat we gaan kijken? Nou, zoals ik zei, we gaan kijken naar actie, circus, cartoonesk. We gaan kijken naar Jacob Album met het East Dance Collective, A Fine Mess.